Dit is Breda Nu. Je weet het meteen. Je luistert naar NAC Praat. Kijk. Leon Dekkers. Ik vond hem vorig jaar tegen Deden vond ik hem een van de slechtste. Mm-hmm. Hij heeft natuurlijk wel wat bijgeleerd. Marcel van Es. Waarvan je dus eigenlijk zou moeten verwachten dat hij het goede voorbeeld geeft. Ik vind mezelf ook bij Radio 1 thuis hoor. Maar helaas, het mocht niet zo zijn. Sander Waasdorp. Sander, ik heb naar jouw verslag geluisterd. Dat was leuk. Nou, dankjewel. Dat was innoverend. Ik merkte dat de wedstrijd niet best was. Dat merkte ik aan jouw gemoedstoestand. Ja. Je hoort informatie en krijgt het laatste nieuws over NAC. Daar word je helemaal blij van als mensen daar aandacht aan besteden. Vind ik echt geweldig. Ja. Eerst zelf dramatisch vond ik weer. Via Breda Nu op 107.3 FM. Daarna zijn we beter te horen dan ooit tevoren. Kijk, daarna kun je ons zelfs in Friesland ontvangen. 92.9 op de kabel. Maar het is een hoop gedraaf en weinig efficiëntie. En via bredanu.nl. Robert-Jan van het Veld. Nou, als je NAC praat, googelt of twittert, dan kom je ons zelf tegen. Kun je op Twitter reageren of via Facebook, onze Facebookpagina, meteen even liken. NAC praat, Grabbelton nieuws. We hebben een Grabbelton, nou die zit wel zo vol, dat willen we allemaal niet weten. Nostradamus, zullen we het maar even doen. En we kijken natuurlijk vooruit naar de kraker van morgen. Van de wedstrijd, moet ik eerlijk zeggen, heb ik niet heel veel meegekregen van de eerste helft. Oh. Want we waren ons geld aan het tellen. Dat was hem. Dankjewel. Dus we gaan maar afscheid nemen. Ja, is er morgenavond uitzending, Sander? Ja, natuurlijk. NAC Live. Zowel op 0670 Radio als op Breda Nu. De verrichtingen van NAC Breda. Dit is NAC Praat. Iedere donderdagavond van 8 tot 9 op Breda Nu. Donderdagavond 21 april van het jaar 2016. Dit is NAC Praat. En je bent live, zijn wij vanuit de Breda Nu studio die enigszins een klein beetje is verbouwd, maar ondertussen gaat gewoon alles rustig verder. En Leon, die naast mij staat, we zijn ook in Tilburg te ontvangen. Ja, ik reed, van de week was ik toevallig even in Tilburg. Ik was wel vergeten mijn NAC mini-dressje uit de auto te halen, maar hij is er ongeschonden uitgekomen. Maar toen waren wij gewoon te horen. Ik denk dat wij gewoon in Tilburg, kunnen ze ons nu horen gewoon. Kijk, dat is heel, heel goed. Ik hoor mezelf overigens niet, maar dat is nu... Nee, dit wordt beter. Goed. Ja, dat is heel mooi, want er is ook wordt gevoetbald in Tilburg. Nou, niet in Tilburg, maar Tilburg moet voetballen. Oh. Ja, maar het staat nog steeds 1-1. Ah, het staat nog steeds 1-1. Goedenavond trouwens, Leon. Ja, en achter de knoppen, niemand minder dan onze eigen Sander Waasdorp. Een hele goede avond. Een goede avond, Sander. Een goede avond. Maar, Sander, afgelopen vrijdag bij de wedstrijd, wat dacht jij na een minuut of 10? 12. Ja, ik denk dat we een 10-0'tje of zo. We gaan de dubbele cijfers halen, hè? Ja. Ja, dat dacht ik ook. Maar dat gebeurde dus niet. Helemaal niet, nee. Daar gaan we het uiteraard straks over hebben. Ik heb nog een samenvatting geknipt van die wedstrijd. Ben benieuwd. Dat doen we na de muziek, denk ik. Dat doen we na de muziek sowieso. Want ook van die wedstrijd heb ik weer wat gemist, hè? Dus ja. Ik ben altijd blij met dat soort samenvattingen. Ja. We hebben Grabbelton natuurlijk. Hoe zit het nou met de play-offs? Wie wel, wie niet? Hoe zit het met Manchester City? Kortom, we kijken even vooruit naar het naderende einde van het seizoen, Leon. Dramatisch. Ja, dramatisch. Heerlijk, wat doe je dat toch weer goed. Ja, mooi hè? Nee, we hebben genoeg om naar uit te kijken, dus boordevol. En we hebben muziek. Franz Ferdinand. Ja, jij op speciaal verzoek van jou, Love Elimination. Ja,